ja, een soort van Belg, heb ik begrepen, in transitie. Johan Meesters. Helemaal uit Zeeuws-Vlaanderen. Helemaal uit Zeeuws-Vlaanderen. Dank je. Goeiedag, wellicht. De bundel die al vele jaren op zich laat wachten. Dit jaar gaat hij echt uitkomen. De titel is Bescheidenheid is een doodsel. En ik heb in de trein zitten uitzoeken welke gedichten ik ga doen. Maar ik ga gewoon van het begin. Ze zijn allemaal goed. Koude oren. Laat mij jouw oren warmer zijn. Jouw zachte woorden fluisteraar. Het zou doodjammer zijn als een of andere huichelaar mij kwakkelrijmend voor zou zijn. En ik voor altijd kluizenaar. Een mislukte Valentijn. Zonder lief of luisteraar. Voor niets geboren zonder jouw oren. Grap. Op mijn hoofd de klodder van een duif die wel kan vliegen. Op mijn voet de groene aanslag van modder die mij niet wil laten gaan. Daartussen trillen witte knieën en een grijze hand die wijst naar waar in mooie woorden idealen staan. Het is hier niet altijd een voorrecht geliefd te zijn, geloofd te worden. De dauw van volgende ochtenden verlept de vrolijke slingers tot vlekken in mijn hals. En even later tranen rood, geel, blauw over mijn rug. Ben ik een clown? De ruimte om mij heen gegrind, een kunststofverwijzing maand ongenode gasten. Men rekent hier op weer en wind, maar mijn beton staat ongewapend in onvredig landschap. Ik sta hier nog op dreutelstand, bedrempeld laag en angstig hoog, nog lang niet klaar voor de sprong in het oog. Om mij heen slaan rijmfanaten wild op holle vaten. Hoogcultuur, hoogcultuur, hoogcultuur. Sukkel op een sokkel. Ik kan de grap niet laten. Hoede. Wees op je hoede als spoken gaan spoken. Als je geest jouw opium snuift. Als goden gaan vervloeken en schaduw licht verstuift. Pas op je tellen als het vuur gaat stoken, als stank de deksels openschuift, als golven longen zoeken. Ik weet niets, vermoed slechts een vermoeden, maar toch, wees op je hoede. Doe mij voor. Er is zoveel dat ik niet kan en nooit zal kunnen. Zoveel dat ik niet kan, zelfs jij mij niet kunt leren. Een gezicht reconstrueren, berichten coderen, mij oriënteren, leren woorden te laten staan. En als ik vraag, doe het mij voor, dan ontglipt mij jouw aandacht. Jouw trekken vervagen. Je spreekt een vreemde taal, ik klop aan vreemde deuren. Ik sluit af met nu mijn droom. Nu mijn dromen dichter worden, zich aldoor ergerlijk laten horen, mij storen bij mijn bezigheden, meekijken bij alles wat ik doe en zeg. Nu ik niet meer bij mezelf kan komen, bij mijn gedachten.
mijn greep op dingen en mijn herinneringen schuilgaan in tijdloos grijze lichtspoken op van een rol geschoten filmstroken. Nu ik liefdevol word opgenomen, schuift mijn hier doodgaan eindelijk eindeloos weg. Ik zeg de woorden voor het laatst en voor altijd. Ik meet de knagende zuurstofdampen niet langer nu. Dank u wel.